Wanneer is het kelnje voor jou begonnen? Het 3 weken geleden. En hoe druk hij het op het stuit? Nou, ik was vanmorgen ook, hè. Dag en nacht ben we er nog maar bezig. Elke uur eraf. En wat voor kei huppel je hierom? Nou, daar ben wat blond tennis heiden en zijn paar charles, maar hoofdzakelijk blond. En ik had er nog een paar kleurtjes tussen. Dus ja, voor aardigheid. Maar hoofdzakelijk maar je blond, hè? Want dat is echt een verkeepje. En hoe verrent de kelnje dit hier ontmoet daar? Nou, het gaat goed. Ja. Want als je nou eens even achter je shirt, wat voor mooi shirt je dan? Nou, het is ideaal. Dat is het mooiste wat er is voor dat jonge spul. Hè? En ze heer ik mijn best plakje ook het shirt. Ja, ze had hartstikke mooi. Ze had paradijs hier. Hè? Zat ik keihard, zo moest de meeste meisjes in de dek gaan. Zint je er wat bij? Ja, wat dacht? Lang uitlezen? Juist, en dan groeien, hè? En dan groeien. Nou, deze die nu begint te schieten, die ken je zien. Dat is een hele mooie kool. Waar je dat? Deze? Oh, ik neem hem Beppe, neem ik hem. Maar hier kan ik wel klassieke gieten, dat weet ik zo niet meer. Dan maak ik op zijn sketsje. Hoe oud is Beppe? 20 jaar. En waarom kies je ervoor om een kool naar 20 jaar nog altijd hier te houden? Nou, omdat er altijd zo'n kelm brengt hij en die fokt heel goed. En als ze goed fokken hij een blouse. En als het minder kelm ben hij en brieke poorten hij en een verkeerde stand, dan gaan ze sowieso voort. Sjanko had een hele mooie stand. En zoeken daar mij op terugfokken. En die had ik een keeltje gebracht, een koekkeel dit hier, dat ik moest zeggen, soks hooien. Nou, dan zie je, dan gaat wel hier onder die... Even een massage. Ja. Maar als ik jou zei, dan ben je net een hele typische gewone boer. Nou, dat weet ik niet. Maar jij bent jou dus helemaal in je element. Nou ja, ik vind het wel mooi. Dus, staat wanden. En jou hebt nog wel een opvallende snor. Ja, dat is wel mooi, hè. Hoe lang heb je die al? Nou, ik denk, van mijn 18 jaar denk ik al, 18 jongetje. Toen liep ik hem samen in een keer groeien, ik dacht, dit doen we. En toen had ik hem er een keer al gewoon heiden, maar ik dacht, nee, hij moet weggroeien. En je hebt wel wat het imago van een rock'n'roll boer, wat dat Ja, wordt. dat weet ik, dat weet ik. Nee. Maar past het wel bij jou? Ja, ik denk het wel. Ja. Maar nou, hey, op het stuit smoordruk maar de kelderij en alles. Zit er echt nog een boerin thuis? Nee, die moet maar komen. Dus als er nog een leuke vriendin ergens is, dat zou wel leuk wezen. Want het is vaak zo, als je, nou ja, als je met je praat en je gezellig ergens zo hard is hartstikke leuk. En ze komen erachter dat je in een garage sector zit, dan is het al ba. Tegen stront, harde krammelen, dit. Maar ja, iemand die het leuk vindt, hartstikke gezellig. Als je hoeft om mij niks om te doen, als ze het leuk vinden en mooi mij praten kennen. Dat zou wel aardigheid wezen. Maar daar moet er wel in omstappen. Ik bedoel, Boer zoekt vrouw, dat is het populairste programma wat we hebben in Nederland. Ja, dat klopt. Maar daar zit ik wel leuke tussen, hè? Ik had er vroeger al een keer gereageerd op Ienheiden, maar daar zitten al 80 achterom. Dus ik dacht bij mezelf, dit hak verlen. Maar het paradijsje hier, dat heb je al. Je bent wat dat een keer, ben je helemaal te plak. Ja. Maar dan hebben we niet een leuke vrouwen bij. Hier is nog een leuke vriendin even. En dat je samen een keer ergens heen kan en zei ze, hij nou een uur verletten of de keien en we gaan even op stap. Zo.